Het lijkt eigenlijk alsof het enige dat in deze crisis geen vertraging heeft, dat uw winst en uw inkomsten zijn. Mijn eerste vraag aan Pfizer. U legt de nadruk op hoe belangrijk patenten zijn. Nu, technologie werd ontwikkeld met publieke subsidies, niet door patenten. Pfizer voorziet vandaag dit jaar 15 miljard extra inkomsten, winstmarge 30%. De CEO van AstraZeneca kreeg dan weer $21,5 miljoen uitbetaald zo net. Het lijkt eigenlijk alsof het enige dat in deze crisis geen vertraging heeft, dat uw winst en uw inkomsten zijn. En die winst maakt u door patenten, door te weigeren de technologie te delen. En daardoor gebruiken we vandaag slechts 43% van de globale vaccinproductiecapaciteit. Deel die technologie en dan kunnen we sneller meer vaccins produceren. Mijn vraag is simpel. Bent u bereid de volksgezondheid voorrang te geven op uw inkomsten, op uw winst en de belangen van uw aandeelhouders? Als ja, patent vrijgeven en technologie delen via de Wereldgezondheidsorganisaties, ja en nee, waarom? Ten tweede, heeft u bij Pfizer, u wordt beschuldigd van chantage tegenover bepaalde landen, die zouden ambassades moeten hypothekeren om uw vaccin te kunnen kopen. Klopt dat, ja of nee? It is really important to us that we uphold very strictly our IP foundation and ensure that the IP network is strong.